hier in Steert beginnen vanuit dat je geen prijs won ha, maar voor de zekerheid vregen we toch jouw bankafschriften op. Nou, dat vind ik toch wel een stukje wantrouwen naar u staan vanuit de gemeente. 24 mensen met een uitkering in Eerstermaar hebben deze brief gekregen. Daarin staat dat ze op korte termijn mij het bewijs komen matten. Dit om te voorkomen dat wij de uitkering gaan opschorten, een boete gaan opleggen of uw uitkering gaan terugvorderen. Nou, je kan je net onderuit. Wie als meisjes in die erom komen van de uitkering, die worden weer in een hokje geplaatst van en daar wil we helemaal niet in zitten. Ik bedoel, maar de gemeente wil graag naast u staan, maar die staat nou tien. Ik bedoel, ze gaan hebben meisjes nog. Hoe viel dit? Dit viel heel beroerd. Echt. Ja. Ik vind het triest dat het altijd zo moet. Ja. En trek het me behoorlijk. Dit hier net zo maken, vinden ze bij de gemeente Tietjerkstra-Diel. Half januari hebben wij als gemeente de plicht gevoeld om de mensen te informeren. En dan met name de mensen die een prijs gewonnen hebben. Dat consequenties kan hebben, zo'n grote geldprijs. Als je gebruik maakt van een voorziening van bijvoorbeeld gemeente. En dat ook bij de belasting consequenties kan hebben. Maar daarna kwam de brief. Dat zij in Eerstermaar een stuk minder blierd van waren. Maar goed, de manier waarop en de toon en de tijd waarin er gereageerd moet worden. Ik kan me voorstellen dat dat voor de mensen niet goed overgekomen is. Het sluit ook niet goed aan bij de intentie van de eerste brief en bij de toonzetting. Dus ja, begrip voor de reacties in het dorp.